Dag iedereen, hier zijn we weer op dag 38 dat ik albums stond in mijn collectie. Veel licht en liefde, zoals gewoonlijk aan iedereen gewenst. Vandaag heb ik gekozen voor het album Songs for the Deaf van Queens of the Stone Age. Dit is een derde studioalbum. Nu, Queens of the Stone Age, ik ben vooral fan van de eerste drie albums van Queens of the Stone Age. Dus Queens of the Stone Age zelf, Rated R en dan Songs for the Deaf. Na dit album hebben ze natuurlijk nog goede albums uitgebracht, maar de latere albums heb ik mijn interesse meer in verloren in Queens of the Stone Age. Nu dat zeggende vind ik dit wel een mijlpaal in de rockgeschiedenis. Het is een enorm invloedrijk album geweest. Het is een van de laatste grote rockalbums van na de jaren 2000, zou je kunnen zeggen. Het is een ongelooflijk album. Dit album heeft eigenlijk een concept, een heel simpel concept. Het is eigenlijk een roadtrip door de woestijn van Californië. Van Los Angeles tot Joshua Tree. En zo voelt dit album ook aan. Het is echt de desert rock, roadtrip muziek. Alsof je op een rockende roadtrip zit in de woestijn. Heel dat album voelt ook zo aan. Je hoort de hele tijd radiofragmenten in het Spaans of in het Mexicaans tussen de nummers door. En de nummers worden zo gespeeld alsof ze van op een autoradio gespeeld worden terwijl je door de woestijn aan het chasen zijt aan 180 per uur. Het is echt wel een freight train, het is echt wel een recht toe recht aan beukend album. Een heel, heel, heel goed rockalbum. Op dit album, het derde studioalbum van hun, bestaat Queens of the Stone Age uit Josh Homme natuurlijk. Die natuurlijk hiervoor van de band Kaius kwam, wat echt een heel drony, desertly stoner rock was. Dit heeft die feel ook nog, maar is iets minder drony en traag dan Kaius. Is iets meer rock and roll en iets meer, iets toegankelijker eigenlijk zou ik kunnen zeggen. Dan Nick Olivieri op bas en vocals. Dus de meer screamy, over de top, agressieve vocals zijn eigenlijk door Nick Olivieri. Die er eigenlijk, hoe die eruit ziet met zijn kale kol en zijn sick, ziet er eigenlijk bijna zo'n white trash, heel billy figuur uit eigenlijk, als ik eerlijk moet zijn. Dan Dave Grohl op drum, die we natuurlijk allemaal kennen van de frontman van de Foo Fighters en de drummer van Nirvana. Nu, op dit album is dat precies een match made in heaven. Dave Grohl's drumwerk is ongelooflijk erop en past perfect in die muziek. Die man is gemaakt om zo'n album gelijk dit te drummen. Hier staat van Dave Grohl een meer indrukwekkend drumwerk op. Super, super strak, super accuraat en heel beukende, energetisch drumwerk. En dan hebben we nog Mark Lanegan, die vocals op zich neemt in het album. Die ook wel een heel speciaal manier van zingen heeft. Een heel speciaal, vettig, rocky vocal heeft. Ook heel, heel, heel chic op dit album. Ik kan de nummers eens overlopen op dit album. You Think You Ain't Worth a Dollar, But I Feel Like a Millionaire. Is direct een dikke, dikke opener van dit album. Heel, heel vet, beukend rocknummer. Naar het midden toe komen we ook naar die meer schreeuwige vocals van Nick Olivieri. Super cool. Dan het nummer No One Knows, wat een grote hit was in de tijd, in 2002-2003. Nummer heb ik al duizend keer gehoord, maar telkens als ik het nog eens hoor of op een feestje als dat nog eens gedraaid wordt, denk ik nog altijd van wow, wat een vet nummer. In het midden van dat nummer heb je zo Dave Grohl die zo enkele drumfills speelt die zo accuraat en on point zijn en zo beukend zijn. Ja, echt ongelooflijk wat dan zo overloopt in Nick Olivieri die even, waar zijn bas even solo gaat en hoe dat dan terug overvloeit. Ik vind dat een super catchy, super goed, super goede rocktune. Ongelooflijk nummer, No One Knows. Dan First to Give It. Dan A Song for the Dead. Ja, dat is ook
Die intro van dat nummer, daar krijg ik een harde van, jong. Dat is ongelooflijk, dat drumwerk, die drijvende gitaar, die baan, tarar, tarar, tarar. En dan die drum die van Dave Grohl, die drakke, tarar, tarar, tarar. En dan vertrekt dat nummer, dat is een heel, heel chic nummer, Song for the Dead. Dan The Sky is Falling, Six Shooter. Six Shooter is een kort nummer, maar redelijk trashy, beukend, agressief nummer. Weer met de vocals van Nick op. Dan Hanging Tree, waar dit zingt Mark Lanegan. Zijn vocals komen echt heel goed tot zijn recht. Song for the Dead is ook gezongen door Mark Lanegan, denk ik. Ik heb daar laatst nog een footage van gezien van op Rock Werchter 2002, waar Mark Lanegan dit nummer zingt. Ik was daar op dat optreden in 2002. En ik moet jammer genoeg zeggen dat ik nog niet echt Queens of the Stone Age heel goed kende. Dus ik heb daar niet zo goede herinneringen aan. Alleen ik herinner mij dat niet zo goed. Niet dat ik geen goede herinneringen aan had, want ik vond dat een heel vet optreden. Maar ik was toen nog niet zo mee in Queens of the Stone Age. En eigenlijk heb ik daar spijt van, want Mark Lanegan was toen daar voor de vocals. En zelfs Dave Grohl nam toen de drum voor zich. Maar ik herinner me eigenlijk weinig aan dat optreden. Als ik dat terugzie op beelden, dan denk ik, oh mijn god, ik was daar. Jammer dat ik toen nog niet zo fan was van dit album. Dan Go With The Flow. Ook een van de hits op dit album. Heel, heel vette, catchy hit. Gezongen door Josh Homme zelf, denk ik. Ga ik vanuit. Maar ook een heel vet nummer. Gonna Leave You. Do It Again. God Is On The Radio. Another Love Song. Dan A Song For The Deaf zelf. Vet man. Dan de hidden track die erop staat is Mosquito Song. Een heel vreemd nummer, maar wel een heel goed nummer. Op dit album, of op deze vinyl uitgave, staan twee bonus tracks. The Lost Art of Keeping a Secret. Een live versie staat hierop. En Everybody's Gonna Be Happy. Nu, dit is Queens of the Stone Age op een hoogtepunt echt voor mij. Dit is echt hun beste album. En de invloed van het album reikt ook heel ver. Heel veel bands die na die periode komen, hebben heel veel invloeden van Queens of the Stone Age, early days van Queens of the Stone Age en zeker dit album. Ik denk dan aan bands waar ik het al over heb gehad, gelijk de Killbots. Duidelijk dat die ook heel veel invloeden van deze band hebben en vooral van dit album hebben. Het is een van de laatste grote rockalbums van zijn era, eigenlijk. Een van de laatste grote rockalbums van na de jaren 2000, denk ik. Ik vind het een ongelooflijk vet album. Dit voelt als één trip aan. Stevig, beukend, zwaar, rockend. Ik hou van deze bezetting. Queens of the Stone Age heeft verschillende bezettingen gehad. Maar voor mij, in mijn hoofd, zal Queens of the Stone Age altijd deze bezetting zijn. Natuurlijk is dat maar een korte periode geweest, want Dave Grohl heeft zeker niet altijd bij Queens of the Stone Age gedrumd. Maar hoe die hier drumt en Nick Oliveira, dat plaatje als geheel klopt gewoon. Het is mijn favoriete album van hun. En het is misschien zelfs een van de favoriete, van mijn favoriete recht door recht aan Desertly Stoner rockalbums. Dikke schijf. Rated R vind ik ook nog een heel goed album. Dit vind ik ook nog wel een stevig album. Hierna ben ik mijn interesse echt wel verloren. Ik heb de latere albums nog gelijk. Like Clockwork en zo. Like Clockwork. Dat is een van de latere albums. Het album daarna heb ik zelfs eigenlijk nummer gekocht. Queens of the Stone Age is een beetje te groovy, poppy, sexy geworden. Zo. Josh Homme heeft dat wel ook in zich zitten. Zo. Maar ik hou meer van een beukende recht toe, recht aan periode. Zo. Wat dit album vertegenwoordigt. Zo. En heel veel van die nummers, als ik dat opzet, ik zet die plaat eigenlijk niet veel op, maar als ik die terug opzet, dan kan ik die niet afzetten. Dan luister ik die van begin tot einde en dan denk ik, maar wat een dikke, wat een beukend album. Ongelooflijk. Zeker de moeite waard, zeker een plaat die ik toch eens uit mijn collectie wil tonen. En blij dat dat een onderdeel is van mijn plaatcollectie. Bij deze, het derde studioalbum van Queens of the Stone Age. Songs for the Deaf. Zeker een aanrader. Alsjeblieft.